Ja, Peter! Oh! Op een trekker! Die is op een trekker! Het is goed dan! Oh, gelukkig! Helemaal water! Goeiemorgen, een nieuwe dag, En wat hier je hem alweer in klompjes en schwantjes. Jullie hier Wat is chocoladedingjes en een gerut chocoladedingje. En dit is voor je dan bij. Ik hier chocoladeletter en ik zo'n ding. Wat is dat voor ding? Gerut voor Sinterklaas. Oh, en deze hier je knutselen in het dwarpshuis, hè? Die skoegjes. En er zitten nog in beide schoentjes wat. Ja. Hast du een doekje? Elke Ildo die had 2 renners. Hast du een beetje snot? Ja. Deze weer en wat weer er nog meer dan? Dat leidt in de waterkamer. Pak eens even. Let me even. Iemand in het donker. Oh, Mikeje, ga ze er los hebben? Nee. Ik doe haar met dit uithouden. Let me eens even zien. Ja. Leuk, heb je iets tegen? Oh, die zit nog correct. Dus dat is iets van in het donker. Doe maar. Jacht het? Wacht even. Ja, doe maar. Oké. Oh! Een projector. Die wat meer ruimte had, denk ik, kan het? Dat is wel heel leuk trouwens. De kast zit er een beetje vat, denk ik. Nou jongen, die oude man is maar wel leerwest voor je. En in de hoes leed alweer dikke winterkleding, moetsen, moffen, een skipak. Want wat is er onder haar jongens, wat is het in een? Het is in min 1. Het is min 1. En waar maakt in min 1 voetbal je? Je maakt het in Amelon, maar dan wel thuis. Dus hij zal aan wat jongens van Amelon ophellen. Oh, net van Amelon. Nou ja, nee, wie de boven. Gelukkig. Wie nog aan lekker warme kleren, want ik zie hem even opkallen water. Dan moet je hem langs zo. Oh, Net voor buiten, je trampoline, hè? Ik weet niet. Thermoklein even die opzocht. Men had de thermoklein. Dat was een kist wel bevriezen. Ja, ik zal even wat ballen smaren, ben in de klein en dan gaan we aan op naar Broeksterboys. Nou, het gaat super best. Ze staan al vol met treien in voor, dus het goed bezig nou. Zaken helt de bal even op. Toen gingen we naar de toren. Nou, zo ben je de trein. Ik ga naar over naar Holland. Hoppa. Dat is nou mijn... Lucas, kom op. Oei, droeheen, helaas. Bakje koffie. Ze hadden even pauze hoor. We beginnen terug met de tweede helft. Het staat nou 4-2 als ik het goed heb. Ja, toch? Ja, en even meer hoor. 4-1. Oh ja. Ho. Dus ja, knippen, even knippen. Het staat 4-4. En we gaan op naar de tweede helft. Goed zo, Robjan. Rolf, niet verdiend. Goed zo, jongen, ja. Daar is gedaan. Zaak een beetje feller, joh. Kom op. Kom op, jongen. Ja, dank je, Bob. De mofkes. Zaken, doe maar voor, Jan. Goed zo, jongen. Mooie voorzetzaken. En een glad. Trog in. Oeh, zaak het moeilijk. Hard Bob. Oeh, ja, jammer, jongen. Ja, goed zo, zaken. Zitten, zaken. Ja, klasse zaken. Soort rijden. Leuke wedstrijd. Zaken, vrij om de bal, hè. Nou, het is 8-4, jongens. Toppie. Als je mij nog even shit aan, klaait er vast op. Niemand aan, we weer om naar de boord. En de eigen mandje gaan nog even zien. Gaan we naar je keeper? Ja. Vrij. Oh, ik doe ook naar mij. Nou, jou kijk even, joh. Hoe is je? Kist ik wat? Kom op! Jouke! Hoppa! Nou, alweer op Jouke! Bovenop! Bovenop! Ja, hallo jongens. Hey! Hey! Ja! Ja, dat zie ik net wel, jongens. Nou, dan wil ik wel eens een keer. Zal ik dit wel kennen? Daar ga ik. Hey, goaltje, hè? Is de taart, hè? Hoppa. Nou, de jeugd zal even de laatste dingetjes oproemen en even douchen.
Dan gaan we zo naar huis. En vanmiddag komt Sinterklaas in Broeksterwaard de Vallon. Dus daar gaan we dan ook even in. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je hem vanmiddag natuurlijk ook even mee naar Sinterklaas. Ieder ligt op bed. Saak is even op zijn kamer in het chill. En ik ben alweer het spul van de middag aan het klassiekje voor de intocht. Het is best wel fris, dus ik ga wat thermospul pakt. Zaken was Piet Pablo. Dus een mooi pet en de Party Piet. Een koptelefoon en een petje. Met een mooi veertje erop. En hier wil mijn de regenjas. Nou, ik zit met al een thermoshirt onder, dus die haak. En Ilde gaat natuurlijk mooi in het roze. En ik zit nog wat in twijfel als ik dit pakje of die jas dan zelf. Pakje is misschien ook wel lekker, dan gewoon lekker een dikke trui onder. Dus ik denk dat ik dat dan in. En mofkes vanzelfs. Dus ja. Nou, ik hoop dat ze haar even delen. Ja, want ze had net zo volle tijd om te koersen als ons. Dus ik ga haar ook nog wel om babbelen. Maar ik had er rond 11:12 in al. Want 2 uur komt Sinterklaas aan in het haventje van de Vallon. Dus ik ben benieuwd hoe het met de goede oude man gaat. Nou, ik zal mijn eigen spullen in een klassiekje. En dan gaan we op naar het haventje. Gaan we er zin in? Ja. Waar gaan we heen? Pakenheim, ik hoef parkeren. En waar komt dan aan? Sinterklaas? Ja. En Pieten? Ja, dat is toen mooi smink op een holle. Ah, dan moet ze nog even op. En zaak is Party Piet Pablo. Hoi Party Piet. Hoi. Hoi. Zijn je jongen? Ja. Nou, wij gaan op naar de Vallon. En inderdaad, we parkeren mooi bij Pakenheim. Die werden het Tichtbiethaventje. En dan zullen we eens zien dat als er wel omkomt en hoe en wat. Altijd weer spannend. Dit is Party Piet Pablo, hè? Wat leuk, Jaren, dat je mij herinnert. Ja, Jaren, je vingers zitten in Jaren, hè? Oeh, leven Scott. Oeh, hè. Ja, ik krijg een hele mooie naam van waarom. Dat doet ook net zozeer mee. Deze wil meer mijn manje. Oh, doe best wel met EK bezig. EK, Piet. Ja, Ja, echt mooi. ik denk dat Sinterklaas dit ook wil. Ja, dat denk ik echt wel. Was het een mooi vlagje haar van tante? Kan nog in je oor. Zaken we om net haar. Zie jou die maar een low is. Dan maken we die kant maar op, denk ik. Oh, ben je te laat? Ja. Ik neem de bennen mee, maar dan kan ik er altijd erin zetten. Ja, wat er genoeg creëren. Nou, wie komt hier aan als wij vaak? Ja. Onze... Oh, dat is een probleem. Oké, nou, wie wacht je al? Kom alle hier komen kennen. Oeh, wat spannend, Oh, jongens. komt het goed? Hier kunnen trots Sloeske komen erboven. Oh, wel. Ja. Just hem al, Lois? Ja. Komt het er al aan? Ik zie hem dan aan. Nou, helemaal niks. Gewoon, ik vind het wel spannend. Springen! De boot. Ja. Oh, shit! Daar is er. Oh. Op een trekker! Oh, Die is op een trekker! Het is goed dan. Oh, helemaal Sinterklaas is met de trekkerkamer mee. Met de trekker. Ik weet niet wie. Hey, Piet! Hallo! Oh, ja, die werd wel wat zoetzieken natuurlijk. Gaat lekker hè? Oh, dank je, Piet. Alsjeblieft! Tjessa, Ildo, Sinterklaas. Gaan we dan nu naar het danshuis? Deze Piet met de bril. Loop eens lekker Pietje. Ik een Piet, hè? Een mini-Piet. Hier, zo heel goed. En dan lekker snoepen. Als met een Piet. Heb ik mijn handje. Maar hoi, Piet. Nou, gelukkig jongens. Hier is goed aankomen in de Vallonbroeksterwaard. Wie ben gauw weer een paar keer heen. Het wordt toch wat fris dat het centje vat is. Een paar keer het kacheltje lekker aan. Dus even opwarmen je. Is hier een feest? Gaan we hier nog een feestje? Maar die piepertje, joh. Oh, feest! Yes! Oeh! Nou, dit is een warm welkom, jongens. Nice en koud bezoek. Applaus! Woe! Die kan worden zijn. Oh, pakers vielen. Ja, toch wel fris. In het centje weer het op zich prima. Ik hou dit kar aan, nog een minder een keer hier. Ja, nou, hoe is het mogelijk? Jongens, wat een dag. Van de morgen het voetbal in Verzaken. Daarna de intocht van Sinterklaas in de Vallonbroeksterwaard. En nu nog even afsluiten bij Pakenheim. Ik zou zeggen, voer je nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toen kon heen. En via het net de chillen te downloaden op de tablet als telefoon. En naar de vlog.